Het ministerie van LVV heeft vandaag een minibeurs georganiseerd in het kader van de Internationale Dag van de Voedselveiligheid. Verschillende scholen hebben vanmorgen een bezoek gebracht aan de beurs, die gehouden is op het hoofdkantoor van LVV aan de Letitia Vriesdelaan. LVV-minister Robin Permisser zegt dat het ministerie ernaar streeft om kinderen van jongs af te interesseren voor het agrarisch gebeuren. Dat ik het agrarisch veld probeer zo sexy mogelijk te maken voor onze jongeren. Inspanningen van mij zijn er op diverse gebieden dat jongeren een ondernemerschap beginnen in het agrarisch gebeuren. Ruim, veeteelt, visserij, maar ook landbouw, landbouw, groente en fruitteelt. Er is ontzettend veel vraag. Er is een goed boterham te verdienen, maar de mensen moeten daarin begeleid, ondersteund worden. Kortom, heel concreet uw vraag. Het begint beetje bij beetje. Probeer die liefde bij te brengen. De minister zegt verder dat de agrarische sector nu niet aantrekkelijk is voor jonge mensen. Hij wil daar echter verandering in brengen, omdat er veel potentie zit binnen deze sector. Er is vraag naar diverse producten, gewassen. Op dit moment bijvoorbeeld kunnen 2-3 maal de hoeveelheid van zo'n propo planten. Er is een vraag naar en ik kan hetzelfde aangeven ten aanzien van heel wat andere gewassen. Aan de andere kant importeren we nog steeds veel kippenvlees. Er is enorme ruimte om in die branche te gaan, ja, voor kippenvlees. We produceren nog niet genoeg melk. Ja, heel wat moeten we aanvullen met poedermelk. En zo kan ik voorbeelden aan. We hebben straks, ik ben nu aan het bespreken, maar ik hoop binnenkort met hele leuke dingen naar buiten te brengen. Bijvoorbeeld, in plaats van uien te importeren, dat we zelf uien gaan doen op grote schaal. Op grote schaal. En dat zijn zaken waar we hard aan werken. Robin Permisser, minister van Landbouw, Veeteelt en Visserij. De bewindsman zegt dat ondernemerschap in de agrarische sector de importen kan indammen en de exporten kan vergroten.